Ja, Brananga sa Joe de Baka Culturo TV speciaal voor jou. Hier te Rotterdam, Holland Casino. En natuurlijk, we zijn bezig hier met een reportage. Omdat er een brand zal zijn, brand in Holland Casino. Er schijnt een auto in de fik te zijn. Iedereen moet het gebouw verlaten. Brand, Rotterdam. Er is brand, mensen, Holland Casino. Iedereen moet het gebouw verlaten, mensen. Mensen, wees maar stil. Er is brand hier bij de Holland Casino. En natuurlijk, Culturo TV is ter plaatse. De Lugo Seipsa. Wat gebeurt er allemaal hier natuurlijk? En wij zijn bezig. Holland Casino. Brand. Natuurlijk. Wat het precies is, we weten niet precies, maar ik heb gehoord, ik heb genomen een brand in de garage. Een auto zou in de fik staan en iedereen dient het gebouw te verlaten en naar buiten in de kou. Sommigen hebben geen jas, anderen hebben geluk, ze hebben een jas. Wie geen jas heeft, heeft pech. Het is koud. Culturo TV speciaal voor jou hier in Rotterdam. En dan zien wij, dus iedereen het gebouw moet verlaten. Oei, we moeten dat niet doen. Ja, weet ik. Heerlijk mooi is dat wel lang. Even kijken waar we naartoe gaan met z'n allen. We zien een hotel hier, Marriott Hotel. En ik zie iedereen lopen naar het Marriott Hotel. En ze mogen naar binnen bij het Marriott Hotel. Protocol, you gotta do this when the fire breaks out. Yeah. Now it's actually a fire. Yeah, it's crazy.